eigen tekstje maken, dat deed hij al. Hij geniet van de kleine momenten, vroeg zich af en toe af waarom dat er zoveel grote evenementen in Limburg georganiseerd werden. En dan zei hij gewoon op zijn meneer, die moeten toch met die 3 dagen kapot zien. Dat houdt hij niet vol. Hij is enorm enthousiast over de creativiteit van de LU. Die zal heel veel uren en creativiteit insteken in het maken van een tekstje, maar ook in het maken van de vastelavondsoptocht. Hij geniet, zeker van de kleine lekker, LU treffen met de vastelavond in een heusje, een caféke, door genieten van puur sang. Maar er zijn meer LU die dat op die manier doen. Want deze heeft nog een stapje extra gezet, want hij is de laatste jaren belangeloos. En dat ik dan ook met de hoofdletter geschreven, belangeloos. Hij heeft zich ingezet met al zijn expertise en creativiteit voor de Vlaamse. Hij ontwilpt mede met de Gare Vlaams. Is verantwoordelijk voor heel veel uitingen van de Vlaamse. De pin, het vleksje, de jaarmedaille, de eremedaille. Ik ken nog al lang door. Hij denkt dat belangeloos, hij heeft er al heel veel plezier in. Ik ga het vooral kort maken. De Jongorde 2024 gaat nog Dimitri Delnoy. Geen goede mars, opmars en zijn partner Wendy, die moet binnenkomen. Ja, beste Dimitri, ik heb de superlatieven allemaal al geworden. De winst ongetwijfeld wel dat ze het ten volle verdienen. Het was ook geen enkele discussie binnen de raad, want de raad beslist erover. En ik mocht het dan verwoorden, zal ik het zo zeggen. Maar nogmaals, we hopen dat ze er nog zeker 11 jaar met doorgeest. En zeker met de medaille om de Gimmer tegen Wendy, zag zich de losval met de boel. Ja, zet ze dat hoofdje. Maar dat heeft ze gedaan en ik weet zeker dat ze het ook gestuurd hebben aan die jongen. Mag ik vragen aan onze voorzitter om zich de Hoesorde 2024 op te hangen. Beste Dimitri, dit is de enige echte Hoesorde van de Vlaamse. Er zijn er maar enkele van. Die collega's zitten met in de zaal. Ja, wie toen straks al gezegd, wist ik voor de eerder medaille komt, moesten zelf al metgewerkt op dit jaar. Ja, ik stond op het Blijksfestival over de deze. Het is niet alleen de Gare Vlaams, het is alle design. Overal hebben ze die markt wel in. Ik denk dat dit hier echt toe hebben. Morgen zal heel lang van brieven geneten en veel hopelijk ook van dicht van 10 stukken. Ik ga er niet komen. En natuurlijk ook goed. Hij wil ze voorzitter een bloempje voor de partner Wendy. En dan mogen we heel graag voor onze laureaat Dimitri Delnoy en partner Wendy in de buitenmars en zijn afmars. Dankjewel.